Wat begin ik weer goed, jongens. Jongens, dit is echt... Ik hier alles voor de livestream check, jongens. Ik hier alles voor de livestream check. Ik hier alles voor de livestream check die. Alles. Dit is... Ik wist uit zelfs, jongens, van deze livestream. Want deze meid, die gaat een Roblox horror stream spelen. Maar... Ik doe het net onwennig. Ik heb meesken in de call bij mij. Hé jongens, ik weet net of uw editor er is, maar uw editor Sven, die get ik maar wel. Niet zoals je mij dat Roblox horror net eng wie. Dat zei je mij. Hij zei, dat vind ik net eng. Dat vind ik net eng. Maar misschien heeft hij straks wel een oordeeltje. Maar Roblox horror. Hij is speciaal voor deze livestream. Het hij Roblox downloaden. Maar ik ben nou echt maar volgens mij 2 meisjes in de call. Ja, 2 meisjes. 2 personen. Nee, maar draaien. Iedereen is lekker stil. Maar ik ben maar draaien geven. Ik mooi wat leuk geven. Wat leuk. Wat gezellig was mooi dus. Zeg ik ik maar. Want ik weet niet wat zijn naam op Roblox is. Of hij appt mij dat nog even. Wat zijn naam op Roblox is. Oh, Sven is 10 minuutjes... 10 minuutjes later. We moeten 10 minuutjes later moeten wij beginnen met Roblox. We moeten 10 minuutjes later beginnen met Roblox. Ik ben 10 minuutjes later. Sven! Wat is dit? Sven? Ik moet even zien hem zeggen dat het een storyline game is. Dus het gaat in hier 3 taal. Wat is Sven? Ben handig. De game is een storyline game. Dus we moeten op je wachten. Oké, jongens. Volgens mij moeten wij op Sven je wacht zien. Waarom is de call vol? Omdat er maar steeds maar de game kunnen maar 4 personen kunnen maar van. Dat is het hele ding. Dat is echt het hele ding. Alleen Sven, die zei dat het 10 minuten later is. Dus we moeten eerst eens kijken wat oors van machinaal. Als het ding is. Oh, zei Sven. Oh, kut. Hij zei, oh, kut. Wat is dat? Sven is een goeie gozer, ja. Dat is een goeie gozer. Hij zei dat het 10 minuutjes later is. Hij zei, oké, ik ben er in 12. Oké, jongens, Sven is er in 12 minuten. Wat? Maar, jongens, Sven is er over 12 minuten. Nice. Oké, Sven is over 12 minuten. We wachten die 12 minuten op Sven. Maar, we gaan even shimmy die in de call is. Geven, dan ben ik al in de call. Maar dan maakt het helemaal niks uit, want dat is gewoon gezellig. Wist wel. Wie ben je alle hier in de call? Doe je stil. Mag ik een voorstelrondje? De eerste, bovenste. Boven mij, wie is dat? Hallo. Wie bist du? Hallo. Ik ben Marije. En wie hebben het nou? Ik ben Lars. Ik ben Lars, wie hebben het nou? Wie nog hier? Nee, Gavin die doet gewoon stiltjes maar, die gaat gewoon maar lust. En wij Gavin nog, maar Gavin die doet. Hey Matten, welkom. Hey jongens, zullen wij alvast het speeltje... Zullen wij het speeltje joinen? Laten we dat Is eens goed. doen. Ja, zullen we dat eens doen? Wat wij gaan spelen, joh, jongens, is Wat void. je net op Sven wacht je dan? Of? Sven die komt over een minuut. Oh, dan is het goed. Sven die komt over een minuut. Hij zei letterlijk zo van... Ja, ik kom pas zo 10 minuten. En ik zei van, het is een storyline game. Maar ik ben er al vast. Ja, of Sven is ik gewoon kom- bang ik kom om er te zo in. spelen en die verzenden allemaal excuusjes. Ja, misschien is dat ook nog wel, hè? Ja, dat hij denkt, oh, nou maak ik het dwaan, dan maak ik even een excuus verzinnen. Even een excuus. Ik wacht ze in de lobby. Hey Lars! Ik ben Noak. Oh, hallo. Hallo. Ik Wat ben gezellig. En nou nog Gerwin. Gerwin, waar Ik best? ben er. Waar best? Ja, Sven, Ik zit al bijna Sven. in de game. Bijna. En nou nog op Sven wacht ze. Dan ben we maar 4 personen. Dus dan met even wacht ze.
op Sven. Ik weet niet wat zijn naam is, want hij heeft dat net zien zijn, wat zijn naam is op Roblox. Maar, Ik neem aan, zie je hetzelfde Hij als zit die erin? Discord-naam of zo? Zit in het spelletje. yes. Oh. Ik heb deze game, ik heb hem heel even spelen, jongens. Hij is pittig eng. Ja, Hieke vindt hem eng, dat zei het helemaal niks. Ik heb hem nog niet gespeeld, dus ja, ik weet niet wat ik moet verwachten. Ik kijk nog net. Dus dat Ik weet wat. net, maar En we wat op Sven wacht zie. Ik weet niet wie Sven is. Hij heeft nog dit zo wat zijn Roblox naam is. Ik moet nu al te trillen. Hij is nou bang. Hij is nou bang. Dat is het probleem. hij is nou bang. Hij denkt, ja, ik had het aan Hieke beloofd. Ik heb het aan Hieke Dat beloofd. naar met te komen. Nadat hij net met kon. Nou, het waren het niet meer. Het gewoon geen zin meer in. Ik kom bij de volgende game matten. Ik denk dat deze game aardig lang is. Ik denk dat deze game aardig lang is. Het is een horror storyline game. Wacht even. Hieke, Aha. Ja, loose steen. oké. Oh. Oh. Zo, dan klimmen we bovenop die. Nou, wat die neemt nou op mij. Oh. Jullie duwen mij er bijna vanaf. Oh. Nou, Marije nog. Go, Marije. Kom er net op. Die komen net Ja, op. via Hieke op hem. Oh, wacht. Oh, Oh nee. Ai! Ja, ik dat heb is dus een het. toer. Ja, zo. En dan op Marije schollen. Op Marije School. En dan moeten we nog wachten op Sven. Hij is nog 2 minuutjes weg. Hij is er nog net. Sven, de beste led. Doe je? Hij is te laat. Wij gaan deze game bommachinaal. Gaan we op. Gaan we helemaal uitspelen. Nou, wat Ja, we gezellig. gaan het proberen. Hallo, ik zit weer op die holle Hieke. Ja, over 24 minuten moet ik weer mijn oogdruppen in doen, dus ja. Oh, Gerwin die gaat letterlijk net de hele horror game maar van. Want dat is ongezellig, Gerwin. Oh, dit Ah. ligt die jongen toch, Hieke. Dit ben lekker. Maar we moeten wachten op Sven. Sven heeft geen zin in. Nee, ik ook. Sven is gewoon een Ja, skieterik. iets van een minuut, maar dit 12 wordt minuten. nog iets langer dan een minuut, Sven. Hé Sven? We best Sven? Hé Sven? Straks stuurt hij mij een Oh, appje. nou, Ik weet niet wat die naam is. Dit is een Swendel. Maar ik kan het natuurlijk, het is geen Minecraft meer. Maar Sven hebben we net in de call wat hij King of Free is. Want Sven is een Harlinger. Ja, Lexi, ik heb net zin in die. Je voet, goed zo. Nee, Sven geen free is, want Sven is een Harlinger. Waarom werkt hij dan voor Omroep Friesland? Omdat hij wel free is, kan verstaan. Oh, Dat is het hele ding. Dat is echt letterlijk het hele ding. Maar wat is Shin of Sven komt voor de horror game? Want ik ben emotioneel. Ik ben emotioneel. Ik ben gewoon echt te bang. Hij is bang gewoon, dat is het hele ding. Hij is bang. Ja. Kijk nog een appje van hem. Ben er! Sven is er. Sven. Waar is Sven? Sven bepist! Sven is bang. Wacht. Kijk even. Kijk. Wat? oké, even chance. Je weer ergens iets van Sven of Sven Nagel of zoiets tegen. Weet ik niet. Ik weet niet hoe Sven heet in de game. Ja, Ik neem al Sven Nagel, maar Ik zoek je Sven Steen. Sven, dan wist je hoe ze moest joinen. Dan moest op het linkje klikken en dan zit er bij mij zit er een spultje en dan moest op join klikken. wacht. Ik Wat? zie iemand in Wacht de even, chat. is dit die heet Sven? Dorito. Is dit Sven? De roze makker? De Nee, oh, nee, het oh, nee. Het is net Heel de jammer. roze makker. Is het deze makker? Nee, ik Nee. net. Welke Zo, maar makker ik is denk dat het? Sven hele Hoe kom ik mooie erin? ideeën had. Sven, dan mag ze op het linkje klikken in daarboven. Dan zit er een sappig koekje en dan zit er een spultje en dan zit er bij de ding zit er Join. join. Oh, ik Ik, zie een paar Fransementen. Het gaat leuk worden. Oh, Ik kan totaal geen Frans. het is geen Frans. Het is geen Ik ken een Frans. beetje Frans. Je m'appelle Marije. Yeah, Sven is erin. Dus je maar pijl Marije. Je m'appelle Marije. Ja, Sven is er, jongens. Oké, jongens, Yeah. wij kunnen hierin. Kom hierin. Ja, Sven is er. Gerwin, kom. Snel! Snel, 15 seconden. Snel. Ja, ik zit erin. Yeah. Allemaal. Ferry heeft Yeah. het nog gezien. Het iedereen gloed goed ons staan? Ja, ik heb gloed goed ons staan. Hebben de city. Het is Svennenkop. Wauw. Nee. Sorry, mijn wasmachine uit het probleempje. Nee, smoesjes. Smoesjes. Ik zet Smoesjes. een crack mijn geloot aan en dan Oh. opeens begint
Ian over een hele Ik de zit nu muziek. al te trillen, ik vind het helemaal niks. Jongens, please use headphone for the best experience. This game contains jump scares, loud noises, flashing lights, and content some player might find disturbing. I don't want y'all getting hurt. Ik ga me goed uit. Oh. Oh. Ik wou dat ik hem in geloot. Ze krijgt even uit hier, want het wie opeens een heel erg hut geloot. Oh ja, jongens, shift is draven, maar Yep. te hut draven. One night of June 11, you went to bed exhausted. You slowly began to drift to sleep. Langzaam begon in slaap te vallen. Oh, langzaam. You never woke up. Ik ben nu Ik op ben dus nooit kippenvel. wekker. Kippenvel. Uh-oh. Toveruren s'nachts. Toch was 's nachts, krijg net. Oh, Uh-oh. het is tijd iets 1 of 2 seconden voor toveruren s'nachts. Oh, jongens. Oh. Oh, wat- Yes, wat gezellig. Maar Sinan. Oh, het is ook nog first person. Yes, oh nee, het is first person. Hoi Sven. Oké, jongens, ik denk dat wij hierheen moeten. Ja. Tje, we kunnen er dwaren heen. Ik vind het nou al een beetje eng. Where am I? Ja, ik heb geen idee. Gaan we net uit van mijn beeld staan? Weg Het ben. lijkt het op een ziekenhuis of zo. Ja, op Dik zo'n, het extra. mental Beetje hospital. bad. Ik meer lijken op een Oh, hotel. ja, nee, ik achter de balie. Ik volgens heb mij achter is- de balie. Oh, nee, jongens, ik erin Oh, trouw. jammer. Nee. Ik krijg het idee dat ik te Ehm, snel ren, maar... How I end up here? We binnen Sven. Ja, Sven hebben hier. Ik heb geen idee. Ja, wie is wel al werken weet. Wie gaat voorop? Nee. Wie gaat voorop? Ik ga net voorop, doei. Je zit een trein. Je zit een trein of zo. We kunnen draven, hè, maar shift. Maar je moet er net... Nee. Dus, follow the path. Oké, dat... Welke pad? Jeez. Ik schrik met een variantje. Ja, net speelt je net midden in mijn zin donder. En wat iemand, Who wat are iemand you? tanken? Wat iemand tanken? Wat iemand Ja, ik heb tanken? Ik ga... Oeh, allemaal blikjes energy. Ja, ik moet even iets typen als je het zwemt. Sven, shift is rennen. Ik denk dat Dan het heen mat. Ik denk dat we hier heen matten. Ja, het wordt wel goed aan jou. Ja, het wordt heel goed hoor, Joen. Misschien is een dikke jumpscare waar ik niet Ehm, van schrik. Zeg je me die man, hek? Nee, Ja. hè? Ja, oké. Ik zeg Oh. niks. Als ik Is nog het? sprint, als ik nog energie, dus daar moest ik nog eens rekening mee houden. Ja, dat ik nog eens. The Oh, Guardian. Kijk ik weer ervan. Wacht even, is dit nou een SCP Guardian? game? ik heb geen idee. Don't Dan look directly at it. Oké, dan Oké, Denk hier ik- gaan we naar de Groensjen. net naar de groensje dus, jongens. Naar de groensje. Denk ik, of ja, ik weet net. Dus, oh, Toch schrik me neer. hebben we nog iedereen? Ja, we hebben nog iedereen. Ja. There are 3 Ja, glowing ik doe dat. totems shattered through the forest. Oké. Dus ik denk dat wij die paden moeten volgen. Find and activate them. Dus ik denk dat we deze paden moeten volgen. Oh, Dit shusje. vind ik een ja, dit is Rien. Dit is er een. Wat? Nou, hij heeft er een. Fate totem. Oh, daar is die persoon, daar is die persoon. Oh, Rust van u is volgens mij. dat weer de persoon. Dat weer de persoon. Sje Oh, nee, Sven, wacht even, Exa. dat is een Sven, bot, sje dat is Sven. We kan typen. Ja, we kan typen. Yes. Leven Dit door is Sven, weer dat hij Lisa kan mooi typen. beat binnen. Ja, maar dat Oh, was we echt moeten heel wel. mooi, Wiet Lars. Dat was dit racistisch ja. opvatten. De BM die ben, Ik zie de BM vuurwerk. had dezelfde Dat- kleur oh nee, dat als is- Ik denk dat we hierheen moeten. Maar Denk het ik. Deze Ik monster ben- weer. Roblox is niet... Oh, Kan ik dit niet is doorheen. Shen. Oh Wacht, shit, net net als naar Shin, Shin net is naar er Shin. net. Net naar Shin, net naar ik ben Shin. kwijt. Sje, oh jongens, Sje. Ik denk, want je bent, dat wij met alle drie de dingetjes matten doen. Dus ik denk, ik hier, oh, daar is het, die persoon weer, doei. Nou, dan ben ik aan het doen. En naar de groensje. Net naar de groensje, naar de groensje. Hij is weer vol. Ik weet net wat er gebeurt als dig is. Oh, hier is er nog een pijl. Oh, serieus niet. Nog een pjeltje. Nog een door. Oké. Oké, dan denk ik dat we waarom wat. Hé, maar hij mag even zeggen dat het heel eng is. Even in de chat. Roblox is heel eng. In de Roblox chat? Oh, daar is die persoon weer, doei. Suze makker weg. Daar was hij weer. Ik denk dat wij die kant op matten. Oké, ja. Oh, ik zie weer wat. Ja, of ben weer krekkel. Ik weet dat weer Eh, krekkel ben weg. Die twee groene dingen en... Ik denk het net. Want je bent dan net erop Nee, dit volgens west. mij weer de game die we krijgen in die week iets dichterbij dan dit. Deze is wel heel vier.
Oh, verdorie. Ik Oh, ga daar hebben we heel hier weer iemand. energie meer. Ik ken het meestal snel. Ja, Nee. ja, die is de Ja, laatste. deze is de laatste. Deze wie van helemaal aan. Oh, We dat, zijn jullie dan mag kwijt. gewoon je in mij. Gewoon de pad volgen. Wat gebeurde daar? Niks. Langs. Something's been activated. Ja, Hallo, jongens. het is actief. Roblox is niet- Marije, nee! Wat? We hebben nou dit. Ik weet even wat, hoe en wat. Wel een beetje. Ja, ik zag al wat Hey, gaan zo'n makker hier. die staan ik voor de doorkijk. Zeg Oh. ik dan weg. Hihi. Sven was hij niet. Wat moet We hierin? kunnen er doorheen. Ik heb het winnen nou. Oh, hij zit achter je. Bij Sven, bij Sven, bij Sven. Bij Sven. Sven zit achter die. Oh, daar is hij. Top. Maar wel een beetje buik opblouwen, jongens. We moeten Ja, wel echt... Hiek is gewoon Ja, ik zit- bang. Ja, dat Ik zit de hele klopt tijd wel. het pad te volgen. Ik denk dat we gewoon het pad moeten volgen. Oh, je zit hier nog voor lift? Of zo? Oh nee, het is een gang. Niet avoid the Je creatures. must de beesten ontwijken. Ze ben bakken om die zeer te dwaan. Oh, nee. Ha, Jongens, je moet heel viraal, maar de meesten rennen gewoon in plaats van dat ze draven. Ja, we gaan voor het avontuur. We gaan voor het avontuur. Op Ja, pad. maar The path leads uphill. Better follow it. Oké. het paard gaat omhoog. Want het ha. is slim. Kom, volg het pad. Volg het pad der zeven You zonden. don't wake up, you be stuck here. Handig Bang. om het paard. Wees die bang. Je wil stuk hier. En Oh, if Wees you niet don't... bang. Oh. Voor de weg. zeven Ah, zonden. I should I listen Oh, to Sven, die is Om de- nieuw. Om de weg. Sven going Dat je fast. de weg naar ware liefde vindt. Ben ik de enige die dit best net kent? Ik is net iets aan de Ik haat dit. Oh, Gerben, waar bist je? Dat is ik hier niet Oh, eerst ik in. zat de hele tijd het pad te volgen. We Oh, je vinden wist. Ja, weg. hier. Oh, top. Ja. Top. You can call me Je kunt gewoon Eva. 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 Maar heb ik de juiste tekst I'm the gelezen? only human friend you got here. Oh, nee. Oh. Ik zet nou al 4 euro in dat Eva de slechterik is. 4 euro. Ja, 4 euro. Voor dat Ai. Eva de Oh, Sven is slechterik zo typen. Oh. Oh. I. Ik vertrouw haar niet. Nee, ik Oh, hier is ik- iets. Hier is een... Oh, nee, nee, nee. Nee, bij het Dolf. Nee, nee. Nee, jongens, even buik opblowen. Ik denk dat dat wel een beetje de bedoeling Dit is is. een doolhof. Dit is een doolhof. Oké, buik opblowen, denk ik. Buik opblowen. Ik denk dat Oké, het best we gaan is. naar het midden. Oh nee, je dit erin. There. Waar ben je? Oké, ik ga een Wacht. laantje. Oh, je bent hier. Hallo. We moeten een totem vinden. Oké, er hing hier een lanteertje. Ik weet net of dat iets is, maar Ik heb geen idee. Wat dan op het midden? Ik zit gewoon random. Ja, dat was wel buisblowen, hè? daar rennen we neer. Ik zit Je gewoon. bent hier langs en je rent het ik daar. We kennen wel. Weer om. Wat leuk. Wat een leuk dorp, jongens. Love it. Ah. Ik hou... Ja, maar er zit... Ik jij er Ik wat, ga ja. dood, ik ga dood. Nee, Oh nee, ja, nee, hier nee. ging ik een Ik schrok lanteertje. me dood. Nee, ik stond op beest voor me. En ik schrok me de Jantje en ik ben bijna dood. Oh, hier Oh, dit erin. Denk je. Totem, totem. Oh ja, ik zie dat beest. Ik zie dat beest. Ik zie dat beest. Oh, nee. God. En die. Ik schrik net echt. Ben ik even hinnen? Nee, kijk net. Je weer hinnen? Oké. Ja, de totem. De totem. Ja, Ja, ik had hem al geactiveerd. Oh, Oké. dan moeten wij denk ik terug. Ik denk de andere kant op, jongens. Ja, of we moeten juist naar de oorkant. Er zit weer rond daarin. En hier loopt de dood. Wat top. Wij zijn nog steeds bij de totem, hè? Ja, Ja, ik had hem al ben lang even heel snel aan het geactiveerd. scannen of we die kant ik op matten. Oh, Dat snap ik. Sven die snapt iets. Oh jongens, ik ken heel lang Patsy. ik ben echt bijna wacht. dood, hè. Ik ben En trouwens ik ook al stond een bijna beest voor daar. me en ik schrok. Ben ik hier Ja, Ja, ik ben goed? ook al bijna daar. Weesken die gaan mij achtervolgen, maar ik weet net dat ik goed erin.
Liek het wel zo. Hallo, jonkje. Oh, ik heb uitgang. Ik heb uitgang. Eddie. Uitgang. Lars, ik heb uitgang. Waar laten we nou heen? Waar is Lars? Hier nog iets. Lars, hier is nou volgt. Lars is... Ik Lars ben een beetje is, in de gaten Benen. gehouden voor zijn vriend. Oh, Sjen, hoe geven we dit? Lars. Is er nog Dan wie? moest u ze gewoon volgen. Ja, ik weer werd te dapper. Ik weer werd te dapper. Ik Oké, ging gewoon de hele tijd een random kant op Waar en ik kom zag je in één keer de totem staan. Oké, Lars, ik zie je daar op. Oh, mooi. Ik wacht op een punt. Hoi Patrick, hoe gaat het met jij? Bij mij gaat het goed. Ik zit nog alleen in een dol op. Lars, ik wacht bij een Ugong. En als mijn zus dan... Ja, volgens mij, ik hier echt... Ja! Ja, Hierin, ik ga kom. mooi niet terug. Mij te eng. Oh, Sven Mij te vindt het eng. Ik ga mooi niet terug, Lars. Oh. Sven vindt het eng. Sven vindt het eng. Oh nee. Uh-oh. Waar Ik nou is een weer die- beetje... oh, je- Shit, ik ben er weer. Hallo! Hey! Wie wil even een stressmomentje om daar te zien? Telefoon. Wil even... Hallo, ik- Hey Patrick, ik ben Nagin. Ik ben maar jou van onze leukste chillmakkers. Inclusief onze editor Sven. Weet je wel wat Roblox horror gamen. Ik ben van het... Oké, dan... En een sprintje look. Sprintje look. En net vol, ik ben alweer moe. Oh, jongens. En Sven, oh die is daar. Oh. Sven! Hij is De speciaal mensen, en oké. gewoon zien popken met Sven, je. die, Enter the mansion. Oh nee. Sven houdt gewoon gepaste afstand. Gepast. Ik ben in de Loading. mansion. Oh, loading. Oh, loading. Sven, Oh. daar geef we. Oh, voor je twee. Ehm Wat is dit? Oh ja, nee, ik krijg al zegt net al eng genoeg uit. oh Ja, nee. ik Ik ben- ga op de vlier. Vooraf me. Ja, This is Anderhalve the meter, mansion. Inderdaad, Sven. Anderhalve meter afstand geposten. Nou. Dan krijg je corona in je Roblox. Within Jawel. this mansion lies a lab. Can help you here there. Oh. Ik kan help you. Mijn ding is gecensureerd. There's we kunnen hier every naar links, we kunnen hier naar rechts. Ik heb een... every eh, door ding leads gevonden. something new. Daar kunnen we niet in. Ja. Oh, Wel. wow. Oh. Kom maar, klikken. Ik heb ergens het idee dat het net de goede ruimte is, Hier omdat het trekken. zo makkelijk is. Maar we door... Ben ik dood? Volgens mij ben ik dood. Ja, Nee. we zijn ergens in het donker. Oh nee, net een doolhof. Nee, het is geen doolhof. Dit is wel een doolhof, Lars. Nee, Reaper? Dit is nog een doolhof. Dungeon. En de Guardians Dungeon. Jongens, nou Ja, wat maar we dat is ook bij leuk. elkaar blowen. Ja. Nou wat we... Dat is een touch you, oké. Crafts is de god. Altijd links. Als het goed is. Altijd, jongens, het Sven staat altijd links. Dan Ik geef heb je altijd wel links. Ja, dan gaan we naar links. Nee. Jeet, Sjen. jeet. Daar kan je die Shit, daar kun je die verstoppen Oh, je- dus. Je kan die Dat is verstoppen fijn. voor die... Voor dit monster. Volgens mij is er geen ene reet te zien. Ja, maar als het al als je nou een ding in, wat gebeurt er dan? Ik heb geen idee. Dan stopt de game, denk ik. Jouw vriend. Oh, daar is dat monster, daar is dat monster. Hier verstop je. Ja. Dat monster weer draaien, hè? Nee. Nee? Oh, Ik denk dat jullie over 7 minuten ineens mijn alarm kunnen horen. oh wat dan? Ja, ik moet eigenlijk... We gaan letterlijk maar een kant op, hè jongens? Ja. Het brengt je wel het is trouwens wel Oh. wel een doolhof inderdaad. Maar nou... Het is een zit doof. Ik ben nou nou zit wel... nog een engert achter u aan. Ja. Maar ik denk dat die wel eens jaren op een of andere manier. Oh, Oké, je zit weer een god. Mooi om te weten. Nee, het erin de... Ja, ja, oké. Ja, die vrouw. ik schrik me weer dood. Oké, hij is... Die game is raffled. Oh, Nee, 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 Ik ben nee, dood. nee, nee. Waarom? voor mij ben ik dood. Mag Ja. ik nog een keer? Oh, Nee. de Spaans gewoon. Zo weg in? Zijn jullie? Lars, hop op. Ja, Voorop. de engert is vol. Voorop. Hier ben ik. Oh, Was Waarom? dood. Waarom? Ik was dood gegaan. ik denk dat we hier nog trom hadden. Ik denk er nog trom. Ja, let's weer Nee. terug. Ja, shit. Natuurlijk voor Oh, hè? één keer de- Oh, we Je zijn weer bent bij er begin. Ja. Lekker hè? Dit is Dat het, was be- echt spannend. Daarom weer die inderdaad, daarom weer... dit is het begin, jongens.
Gerben niks te snel. We gaan gewoon een rondje of zo rond. Ja, wij een rondje doen. Ja, dat klopt. Inderdaad, links. Oh, nee. Oh, nee. Ik ben daar. Ja, we winnen wel op machinaal. Oké, nou naar links. Oh. Nee, niet alweer. Campt. We werden campt. Jongens, we ben... Oh, je bent daar. Wij zullen beginnen. Links. Ja, we beginnen links, oké. Ja, achterlangs. Dat monstertje hebben we gelukkig wel op tiert, dus dat Ja, scheelt. juist hem ik. God. Oh, Sven is letterlijk bijna dit. Oh. Ik ben bij het... Oh nee, wacht. Hier Ja, ben de je. Glock-Wittium is weer om te vinden. Ja, ik Ik steer. weer de verkeerde kant op. Ik is scheef. Naar Ja, links. maar- Iedereen naar links. Naar links. Hallo Oh, iedereen. hier. Sven, doe ik. Ben ik weer. Maar ik denk dat het straks gewoon zijn krekker nog tuut bij een aanslag. Dus dan gaan we nou naar links. Wie zat met te duwen? Iemand? Wij Sven. Wij Sven. Daar is Sven. is er. Oké, go. Draven. Draven. Oh, ik kan niet. Nee. God. Vaak ben ik al dood gegaan. Oké, jongens, dan moeten wij straks dus naar Rox. Wacht, Oké, ik ben dus al... daar. Oh nee, hier. Als je hem nou weer deelt, dan gaan we naar Rox. Hoi Sven. Waar ben je? Wij gaan naar de Rox. Ik ga achter Sven aan. Oh, ben je met die rugsgang? Ja, we zijn met die naar Rox gegaan. Hallo, dan rennen we even achter die deel. Als weer die. Oh ja, dit dingen erin eraan. deed. Dit erin deed. Ik ben met D. Ik ben met D. Ja, ik zeg het. Naar Rox en Hallo, dan Sven. direct. Hey! Ik kan me niet. Ik En heb niet dan? groen bij me. Dan direct Rox. Oh, dit rent ik daar. Kom we toch wel rond. Ah, lekker. We moeten ergens een kant uit en dat moet gewoon goed wezen, toch? Of ben ik nou dom? Het is volgens mij net een heel gruddel, want we komen de hele tijd bij elkaar uit, zie maar. Ja, maar Oh, ben hier. nou twee keer rugsgang en dat rendeert, toch? Ja, Ja. Oké, dan moeten we dus naar links. ja. We zijn Naar links, gewoon. Sven. Huppakee, draad. Nee. Oh, er is iemand daar. Dat ben ik weer. Achter Sven. Bij 300ste keer. Maar ik denk dat die persoon... Oké, dan als het goed is, kunnen we weer straks ergens links. Ja, hier en naar links. Oh nee, wacht, kind. Nee, Hieke. Is dit handig mooi hier? God! Nee, niet alweer. Ik leef nog. Ik. Hoi Gerwin! Zijn Oh, Sven is ook daar. Wacht. Achter Sven hoor. Maar op zich, Ik als ben iemand even- wist... Ja, wie ben ik? Ja. Maar Ja, wat is van welke kant mag draafstamina? Ben je hem naar links gang? Of nog terug? Volg Oh, me. daar is niet hij. alweer. Ja, ze moeten Ik toch die schrik me kant op steeds van je die man, kan. hè. Ik ging gewoon achter Sven hoor. Het is links, dan de bocht volgen en Oh. dan de eerstvolgende links. Oh, nou terug. Nee. Wacht even meer renstamina, even hier. Hier. Even dat ik helemaal vol ben, want anders gaat het net goed komt, denk ik. Ja, Ik ben Ja, al nou, bij D. oh. misschien is het zie een- er- Jongens, ik ben onledig! Ben je hem er bijna? Nee, Ik waar ben je ben- hem heen gegaan? Hoi. Oké, Jawel, hallo. we moeten we Ik heen. ben er wel. Hier recht terug. Ja, En dan hier naar links. oké. Denk ik dan, want anders komen wij rugzuit. Ja, dat is weer. Ja, god. Eh, Goed ja, bezig, Lars. En dan ben ik. Hoeveel mensen minder dingen? Iedereen. Om iets iedereen deel. Nee, Sven, oren kant op dat erin deed. Ja, Sven, ik weet het ook. nee, wacht even. Volgens mij had Sven een Oren. goed idee, want als het goed is, krijg je, ja, nou is je sneller volgens mij. Wees je hier nog terug, of je de bocht om? Ho, Oh, ho, die ho, is- ho, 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 het die gaat weer loopt er niet helemaal uit. niet. Wat deze kant op, of nee? Wacht even, ik moet even... dood. Is Sven nou deed, hè? Nou, Sven is volgens mij heel erg aan het laggen. Waar ben je heen gegaan? Hier nog terug. Nee. Oh ja. Ah. Kut. Hallo Lars. Ben er. Nee. Nee. Oh. Ik denk dat ik het heb gevonden. Achter Sven hoor. We zijn deeën. Waar Waar is ben je Sven? helemaal? Sven, we best. Oh, Sven is ik daar. Oh, daar komt We hij hebben wel. canvas op Riox. Ik ben al wedden hier. Ja. Oké, achter Sven hoor. Achter Sven hoor. Hey Sven, we moeten wel even straks in een gat om je renstamina. Voor de zekerheid. Ja, voor de zekerheid.
Ja, maar je zit nergens een god. Oh, ik Ik hoor ken het wel niet wat. snel. Ja, Voor mij, Jongens. is hij er weer aan. Links, rug terug, iets. Oh, hij is kapot. ik moet hier even... Sven, wacht even. Sven, oh. Oké, Hier, dan hier, is... oh, Ik ja, ga dat even dan, je snelheid meer. Dan kunnen we weer. Nee. Hier. Nee, hier is het niet. Oh, Hier dan. Sven had u sprankt. Prank. Even hier even de renstamina, even omheen. Kijk, jij hem volgens mij krijg. Nee, Ja, nee, nee, dat nee, zie ik nee. al. Kijk, bijna dood, hè? Wat even, wacht. Doe Sven is weer. Ja, Lekker Sven. hij stelt zijn holtje eruit. Ja, Gaat supergoed met jou. ja, Get good, give her. Ja, op zich is het nou net heel... Ja, deze kant op, denk ik. Ja, Gaan we hier naar je rugs misschien? ja ik denk hier naar Rox. Hey, dit is een grutter. Hey, dit rent wel aardig, toch? Deze doolhof te Je bent van mij echt nou net weg. Ja, rennen. inderdaad. Ja, we binnen er. Mensen, Ja, Sven is rek. Hey. Woe. Ja. Waarom ben Yes, ik Sven nu is net mooi een keer teleporteerd. doodgegaan? Oh, wacht even op Sven. Sven heeft iets te vertellen. Binnen. Nou hoop je dat we net Wertel de Groen heen kennen. Oh, hier ben we weer een doolhof. Dat is toch... Oh. Nou, ik weet net of dit weer een doolhof is. Oh, lol. Yeah. Het lijkt op een soort hotel of zo. Ik denk het echt op een Volgens hotel. mij is het ook gewoon een hotel. Oh, maar we eruit. Maar we eruit. Ja, door Iepen. Oh, het is koud. Jongens, maar ik ben er nog niet eens met Sven. Ah, brr. Oh, het is Daar koud. is iedereen nou. Jongens, iedereen ja. heeft zijn windtrials aan het waan. Oh, nee. Dit hier. is koud. Oh. Geen simmerkleren dan meer. Oh, is je handie. High five. Oh, bodies. Oh. Maar hij had zich op Clyde, die had een muts op en zo. Dat is Ren so lucky. Oh nee. High five. Sven, high five. Ik denk dat hij een Iemand oren door moet vinden. Ja, denk ik. Dat is toch het logischste? Waar dan? Waar? Ja. Ergens Oh, hier. hier. Ik heb hem op phone. Oh ja, waarom phone? Hier. Yes. Daar. Is iedereen er? Oh. Oeh, Oh, we zijn weer terug. where we started. Ik denk dat we dan... Right back where we Oh, started. we hebben... Like another door show. Oh ja, shit. Rog terug. Sure. Zo omarmen ons hier wel. Zucht. Er zit een gloeiende boom. God. Oh, Doe je? Nee, ik ben de train God. truwt. oké. Oh ja, shit. Ja! Oh, dan was krek op dat randje, maar ze roe hinnen. Krek op dat randje. Propaco. Ja, kijk, Ja, dat is net springen, maar als die puntjes zo correctie, dan was er roe hinnen. Oh. Zie jongens, ik ben pro parcourder. Oh. Oh, die is, dat is... Ja, Waar nee. moeten we eigenlijk heen uiteindelijk? Gewoon rog terug. Ja, shit, Ja. ik kom alweer bij een oorpad uit. Kijk. Wacht je op je. Oké, dan- Go Sven! Yes! Sven is pro. Ik ben bij het begin. Oh, we moeten even wachten. Was gewoon... Dan mast al die wacht, twee puntjes zo correctie. Nou, Ja, Nee. waar mag ik nou in, hè? Hier bij Jus, sorry. Shit. Als die puntjes zo ja. correctie, dan mast er doorheen. Oh, sorry, Dan mast net focussen op de puntjes van de door. Dan mast hij Ja. focussen op wat Chino Coron komt. Alsjeblieft. oh. Ik Ja, ben er weg van. wacht eens tot die puntjes kwamen rijtje en... Dan Ik ben doorheen. echt wel net Ja, van deze Gerwin, goed zo. Nou, straks ik puntje. Gino correctie. Oorheen, goed zo. Ja. Hier was even goed zien. Even goed zien. Wacht even. nou. Nee. Oh, ja, Gerwin had hem krek Dan hellen. was er maar net outro, Hieke. Nee, dat ben ik net niet bedoeling. Hieke, get er extern... Get die er outro. Hey, man, ik doe mijn gloed, nou wat loed. Ik heb mijn gloed vrij zacht steken. Oké, maar hij had... Was die kanten had die... Chino Coron binnen doorheen. Goed zo. Wacht, waar nou? Oh, daar. Hier. Was even Shin dat ze doorheen. Ja, goed zo. En hier even Shin dat ze doorheen gaan. Nee, wacht even. Oh, oké. Ik ben er wel. Wist er wel. Oké, jongens, hoe het houdt. Skill. Hoe het houdt. Go Sven. Wat omste beurten. Omste beurten. Omste beurten. Ja, weet dit is je, met op zich niet heel balans. moeilijk. Ik kan Hey, heel doei. live niet eens balans houden. Ik voel een beetje... Serieus? Oh, dan meest ik gewoon flink helemaal op nee. Oh nee. Ik vind het wel gezellig bij je, jongens. Ik vind het heel gezellig. Dan is misschien ik wel nog dat ik als enige ben van, want ik kan je wel redelijk Ik steer... Oh nee, we steken weer in grot.
Jongens, wacht je even. Ik Ja, ben wij er wachten bijna. hier. Gezellig? Ja, ik vind het heel gezellig zo. Sven was vaak een maat, man. Ja, Sven is een gezellig jonkje. Hé, Lars, was door putten. Oh, Doe maar zijn niet er putten. dit, ja. Wat, dan wacht je op Lars. Go, Lars. Ik ben er bijna. Ja, ik ben hallo. er. Go, Lars. Wacht je weer ik allemaal hier op het randje. Een beetje... Ah, ik zit te jansen. De jeans. Pies. Wat zijn... Wat? Oh, ik zie even die glazen in mijn beeld, Lars. Waarom? Die is in de brilglazen. Wacht, Oh. daar is iedereen. Wacht. Nee. Sorry. Go aan troor in. Huh? Oké, dit zit Ik ben echt. iedereen Ah. kwijt. Go on, tro. Als... Gewoon Oké. rechterop. The world around you is it real. Oh, Oh ja. nee. The town, the Oh, force nee. dimension, even the creatures. Oh nee. Ik heb weer kou rennen. Nee, dat mij net. Void controls this world. He put others here too. We spelen al ook Roblox. Ja, zeker Sven. Where are they? Geen idee. The entity who controls this world. Oh nee. Nee. You've got Oh. to go to that lab. Oh, we moeten naar een lab. Running out of time. Oh nee. Oh ja, Oh, mooie nee, signaal. nee. Wat een mooie Shit. trap, jongens. Wat een mooie trap. Dit is nou mooie architectuur. Mooie trap. Een mooie spiraaltrap. Ik mis wel een beetje de jumpscares in het speeltje. Nou, wel een beetje, eigenlijk. Ja. Maar het is wel goed inrichten voor Roblox. Sven, die mat even Jan voor een Roblox game, ziet het er goed Ik uit. ben van Sven, die mat er eigenlijk wel mee in wezen. Was alsjeblieft net zeggen dat de jumpscares mist. Oh. Ik hoor een Was dat tijdje. mooie architectuur. Ja, Yes. zeker. Mooie spiraaltrap. Hoe jullie er nog gaan? Klokjes. Ik ben van de trap van. Hoe dan? Oh, wat even Marij. Oh. Ja, ik Oh ben nee, is al. het weer een Kom dan. doolhof? Tik, tik. Ik ga even tik, Oh tik. nee, is het weer een doolhof? Oh nee, wacht maar. Ik ben wel Wil ik heel nu goed zo snel van. mogelijk... Dit weg, heeft want dus ik je zie niet kans. ontworpen. Ballerina. Oh. Hey. Oh, Je hè? maakt trouwens een lok. Ballerina. Ballerina, wat voor... Waarom moest iemand Ik- zacht voor toen- klappen? Hè? Toen ik om de hoek kwam, toen kreeg ik een voor raar reed iets in mijn beeld. Oh. God. Dat is gewoon jumpscare. Ja, ik zei Maar het ik toch kreeg- al. Hoeveel moeite kan... Oh, Sven, die krijgt echt de jumpscare straks. Ja, hij krijgt de jumpscare. Oh. Oh nee, wat gebeurt hier nu? Wat gebeurt hier? Waarom jij zo goed kop? Oh nee, we hebben straks weer een doolhof. Weg, Jongens, we hebben straks weer een doolhof. is de map. Ik Drie vind en het, oh ja. Nee. trouwens op zich, ik klas toe uit. Ik vind Dat het op zich is- wel mooi dat ik hier keer kan reageren via de stream. Oké, jongens, we matten... Dit is... Jongens, we matten hier. Oké, we matten Rogtro, dan de eerste links. Dan matten we onze run stamina horen. Dan matten wij hier Rogtro en dan daar in die kast, denk ik. Ja, tje. Het En is- dan Ik Rien. kan jullie Dan- niet eens zien, hè? Wacht even, dit is Zijn in jullie? theorie rugtrol links, rugtrol eerste links, Ja. rugtrog links, dan naar rechts. Oh nee, dan eerst naar de tweede rugtrol ben naar dus links. vast. Dan Ik heb rugshou het en dan... Oh nee, ik steek gewoon links. Riem. Ik heb, Ja, maar waar ik ben beginnen nou wij? zo- Lars, ik ging gewoon achter daar, jongen. Oké, als ik het goed haal, ik zeg Mijn handen trouwens iets warm maken, hoor. links. Ja, god. Hij komt er al aan. Lars, hij komt er al aan. Ah, ik ben zit er- al in, wij hebben de ik zit al kast. in de huisie. Weet ik net. Het knipper in licht. Dan wisten ze het. Hoor wat. Ik het deed. Lars, we beginnen. Is het klaar? We beginnen toch hier, of ben ik nou dom? Nee, Jerebe was het Waar? hoe het is. Oké, dan de eerste links en dan direct de run stamina. Hallo, ik zit al Die in vrouw een komt eraan. kamertje. Kom dan, bitch. We Oké. binnen toch hier het onderste puntje. Nee. Helemaal Ja, hier links. Ga dicht, ga dicht. Ga dicht, deur. Ik dacht het onderste. hier. Dankjewel. Ja, of ik ben daar in de... Nou, Ik dacht zij- daar en dan. Ik denk dat Maar wij dit nog is- trom hadden en dan in de kast. En dan helemaal nog toe. Ja, die helemaal rustig. Moet ik even Shen... Ik was zo ver. Oh. We moeten even Shen waar zo'n kast zit, want dan kunnen we bepalen waar Ja, ik ben. ik zit al in een kast. Oké. Ja, maar we gaan nou de eerste links. En als we dan nog een heel iets stukje terug in, daar moet ons goed is zo'n kast zitten. Ja, nog Hier terug. zit een kast. Oké. In de kast. Hup. In de nee, de run stamina, hè? Shit. Oh, daar komt die ik. Dat klinkt niet Ik ga fijn. een Wacht gift even de run stamina helemaal 100%, hè?
Ja, die had ik, maar... Ik ben... Ik net. Even wachten. Oké, jongens, is iedereen, als iedereen 100% is? Sven, niemand heeft ja steeds, als die 100% is. Maar de run ja, stamina. knikken. Ik kan 100. Of even Saro nice score, ja, tik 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 tik. Ja, wat lang zo. in de Ik denk dat kast. dit wel is. Ik zit gewoon in een kast. Shen, Ja, die gaat nu. eind- Oké, waar we hebben is het, ja? Oké. Draven, Oh, draven, ik draven, ben draven. denk ik. Draven. Rochtro. Godsamme, hij heeft mij pakt. Oh, wat een kut-off. Ik ben met de... Ik ben ook Leef de... nog, ik- hallo, hallo. Ik leef ook nog. God, wat is de kut. Oh nee! Maar waar ben wij nou? Want dat wij nog terug in. Ik zat de Ja, hele tijd alleen in zo'n hok. Inderdaad, ik even Shen, we Nee, hebben nee, dan nee, nee. in theorie binnen. Ik ben bij de Nee. tweede. Welke twadde? Oké, dus je bent Oké, bij me eens dat we hieronder starten. Ja, toch? Ik Want dan zat hebben we dat gewoon kruispunt. Hebben we dat kruispunt en dan hebben we die eerste. Dus dan starten wij onder, ja. Ja, Ik zat inderdaad, ik zat de hele tijd en alleen dit is in aan zo'n het hokje. einde van de... Dit is aan het einde zit er in, dat is die. Ja? Ja, Dus als wat nou we als we... als Dus we is maar rechtop- eerst naar... Oh, helemaal naar boven en dan links en dan gewoon dat volg je. Lars, ik ging gewoon achter daar, jongen. Dan moest het Oké, weten. ik had helemaal je plan nou. Oké, eerst deze casting voor de run. Even voor deze casting, deze casting. Ik ga even Voor de de- kast in. Even de casting. Even dat de run. Ja, even dat alles even 100% Ik is. zei wel, dat kastje, is hè? gewoon normaal rinst. Nee, wacht even. Oké, kennen we weg. Wacht, nee, ik nog net, ik nog net, ik nog net, ik nog net, ik nog net. Ja, ik ken iedereen. ja, nou ken ik, ja. Oh, kut. Volgens mij... Kunnen we- Oh, rennen, draven. Ik draaf. Muur dicht. 40. Ja, ik ook. God. Ik ben Dit- er. dit- Het Nou, eerste stuk... Oh, hij komt die kant weer op. Weer rennen. Het eerste stuk is alleen maar Nee. terug. Ik ben trouwens nog bij die eerste kast. We gaan niet links, dus. want ik ben Ja, weer. wat wij al zijn, we beginnen vanaf onder. Dus als wij nou steeds maar naar Rox Ik word gaan. bijna dood. En wacht tot ze voort is. Hier alleen in de Rocky. Ja, nou. Nou kan je hem wel. Wacht, waar ben je hem nou? Oh, Wij ik zijn ben er helemaal weer. rochtro. Oh, Sven is al Oké, bij de ja. tredden van links. Oké, wij zijn Oké. helemaal rochtro. De rochtroste kast. Daar ben wij. Oké, Ik ga probeer dood. te komen. Ik blauw in de kast. Hij komt, ik deed niet gewoon Wij weg. zitten allemaal van die kastjes. Ik ben in de eerste kast naar links. Oké, dan was het. Oh, ik ben weer helemaal dood, hè? Oké, ik get weer rugs nou. Oeh. Wat een naar dolhof is dit. Nee. Ben ik weg? Naar de rug. Gevens is achter die jongen. Ah. Help. Ja. Ben Ben er ik weer? En wie letterlijk een dorie hier met Farry geven. Dan koest letterlijk rochtro en dan zie je ze in de Ik kast. ga hem even een stukje vod. Oké, ken ik? Ik wacht in de voorste hal. Sven die is in de tredden. Oh, dit is echt dit is net een leuk doolhof, jongens. Het is nou even Hieke, Ja. jij stil iets? Nee, doe juist niks. Nee. Oké, nou was je al naar Hieke. Oh, waar ben je? Oh! Oh! Wat? Waar ben ik Bedankt, nou? Oh, Sven, dankjewel. Sven dat is teleporteert als het goed is. Ja, dankjewel Sven. Bedankt Top. Sven. Dankjewel. Beste beste. Huh? Ik denk omdat steeds met mezelf volle beest en niet iemand die helpt. Dat is als je nou wist. Hello, sorry. Maak het niks Oh, uit, sorry. Sven. Oh, eindelijk. Dit zit er rustig uit. Oh, yes. Oké. Even een Lekker goed. chill. We're close to the lab. Wat zit hier? Doe Android Dream of Even Electric bijkomen. Sheep. Doe Android, weet ik net. Ik ben Oh. in het viewer. Oh, dat ken ik. Sven maar trots wees ik, hè. Je hoort mijn tweede dag van mijn studie startweek van de CMD. Sven maar trots wezen. Hoe zou maar Sven trots zijn? Nou, Sven het die dingen ik die in. Oh. Ik had een toffe avontuur in mijn eentje. Zucht Sven, nice. Oh. Oh nee. Tik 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 tik. Nee. Het is weer de hele tijd. Oh. Oh nee! Uh-oh. Uh-oh. Trouwens. Trollen door. Nee. Een hele protte dwarm. Je Welke moet weer een door? deur Dat kiezen. is- Oh, Waar? geef me de hashtag direct de goeie. Welke dan? Geef me dat direct de goeie. Oh, Welke door waarschijnlijk mag moet je haar? gewoon in alle
Ik hoor nog terug. Gewoon een totem. Dan heeft het viewer en zien hoe het viewer zit hem door. Mag wij Oh, nog ik heb beginnen? hem Helemaal gewoon in één keer. erop? Dan heeft het viewer daar en dan zien hoe die orenkant is hem door. Shit, tada. Oh, hier Hey, laters. Jongens. Moet ik Nee, erheen? ik ga het trappie klimmen. Nee. Oh, wat flikker ik. Maar hij is shift, dan ga je sneller. Oh. Ja, weet ik, alleen die is wel net. Oh, geef het de trots mij. Oh. Oké, is iedereen hier? Ja, iedereen is er. Oh nee. Ja. Nee, gok. Oh. Uh-oh. Oh. These are other people. Uh-oh. Just like you. Oh, Oh, wat, nee. mijn muis. Eng. Muis. We can help them. Kent- They will Too put far going. gone. Oh nee. Stuck for long. They can't tell what's real anymore. Anymore. Oh no. Just put on a wall. Oh nee. Ze liggen op ijs. Ze hebben er ook geen gezichten. ja, Sven. Die zijn er waarschijnlijk afgehaald. But maybe you Maybe are. you are. Oh nee. Found you. Oh. Oh no. Oké, draven hierin. Draven. Run. Ah Gaat nee. voordat de Mjörn op Gebeurt jou er? komen. Ik ga hier wieten Oh door. Ik ga my hier wieten God. door. Yes. Mooi door. ben Oh, bijna- lekker. Nee! Nee, ik valde naar beneden met die. Oh, Ik net. Sorry. nog net, maar Ik kijk nog Ik net, ben maar er ik val even straks door. wel. het begint wel heel erg te trillen. Ja, trouwens. ik ben een beetje heel erg de trilly. Ik ben. Oh, Oh, wat? Waar ben ik? Wat? zit ver. ik weet niet waar ik ben. Oh. Get wrong, God. Oh, Nee. Huh? We kunnen niet rennen. Wel. Ik kan wel rennen. Oh, Ehm, ik is Hij moet bovenop weer de je. weg terug. hey, daar ben je. Nee, daar is dat bovenop bij. Oh, wat gezellig. Ben je maar Sven en I'll Lars. find you. Lekker in het gat. En dan ben je wel een beetje terugzichtig, Lars. Oh, Oesa. Waar ben je, Jim? Deze doolhof Ik had zit ik al in helemaal. een raar doolhof iets. Wat in je gang is. Ja, waar ben wij ek? Maar ik denk dat je op het Noorgong bent dan bij. Eva, you are there? Ja, je... In een Dus gat. Tilo in die Ik ben er. dood- Ja, Lars, du bent zelf ek een spook. Nou, bedankt Sven. Ben Bedankt. Kom, begin. Dus Tilo krijgt hem in beeld. I'll find you. You can't run. Oh nee. Wat dat nou? Ik ben Wat er is al nou? uit. Oh, wat dat nou? Wacht even. Ik heb geen idee waar ik moet ik- heen mag. ik ben er al uit. Ben je in een Ja, soort ik ook. of zo? En met chip. Ja, boeien. Ik weet het dat I allemaal find wel. you. Ja, nee. Daar heb je zin in. Wat is er? Ik ken Jeremy Ben er al. Oh, Kom er door. Je beetje... Oh. Wat mooi. Eigenlijk Ik is ren dat eigenlijk gewoon heel in mooi je gang. voorop, Jere. Dit is... Eva, are you there? hey. Het is Hey! een vochtig gankje. Oh. Hey. Oh, Oké, nu ga ik denk gewoon door. en Waar is in Lars? dat- Nee, waar is Ja, de Lars? zo- Best! Way out. Rennen in het Eh. vage vlek, denk ik. Als Ja. ik doe pijn aan mijn ogen. A way out? Oh nee. Terug ja. Lekker laden. Wat is er gaande? Zonder bril mee. Zonder bril. Oh, het is aan het laden, het is aan het laden. Voigt, hebben we nog een tredden? Oh nee. Hey, hoe Ik heb lang het gaat gevoel dit dat ik door? nog mee. I've been watching. Oeh. I've been watching you. Oeh. What's new? Eng. Ah, ik snap wat hij bedoelt. Alle even. Ik kan het help je weer. Nee. Nee! Mijn speed is weer op. Ja, dat is juist een balkje. Where are you? Who are you? Ik ben Hieke, hoe is dat? Oh. Oké, dat weer. Ik call me Void. Oké, top. Voigt. Leuke naam. You're the one Voigt. behind me. You're the one behind You're the all one. this. Uh-oh. Uh-oh. Oh, deze Bjemke. Ja, je bent ook al een keer de best. Oh nee. I don't understand. Dit is het bos met hele enge Bjemkes. Oh, even. Why am I... Hij heeft ineens Zo'n- een waar zijn naam. Tot You volgende soon. keer. See you soon. Oh nee.
Wat een mooie reden mist. Oh, got to keep going. Ik vind het wel echt goed van mij dat ik dan 0 keer ben deergang. Oh, die morgen komt op die zaal. Doe best echt meerdere keer een deurgang, Hieke. Oh ja, boy, lip maar. Lip maar! Oh ja, dat vind ik wel doof. Ik ben 330 keer dood gegaan. Ik zat vooral flink te struggelen bij een doolhof. Leuke doolhoven altijd. In die horror games. Volgen wel leuke patsen. Wat een mooie Oh. bergen. Die mist maakt het eng. We hebben een Oh. badge. Oh, And so you featured on looking for a way out. Oh nee. Oh. In baas. Oh. Ik ben bang van wel. Oh, wat? Wat? Dan zit ik in mijn capsule. Hè, Mijn Paulus de Boskabouter pak. Wat gebeurt hier? Oh. thank you het. for playing. Oh, jee. we herhoren, jongens. Even applaus. Ik kan helaas net zwemmen hier. Vind ik Oké, wel jongens, hij is Ik ben helle. 380 Hij is keer helle. doodgegaan bij de doolhof. Dit weer echt, jongens. Applaus voor u. Even een applausje. Applaus. Even een applausje. Dit is. Vat het verhaal van deze game samen. Oké, jongens. We binnen in het ziekenhuis, ja? We zijn in het ziekenhuis. En voordat hij hier is eigenlijk zien is zo van... Yo, alles is eigenlijk nep. Maar er komt je nooit meer uit. En toen vonden wij wonen wij uit. Want ja, wij gingen door doorhoven. En toen was er echt iemand hier te even. En die monsters en die creëert om ons dit te maken. En toen moesten wij een boy uitzieken. En toen kwamen we in een mansion. En toen moesten we parcouren. En toen hebben we daarna nog een leuk doolhof. Nee, van tevoren niet weg. Een leuk doolhof. We hebben nog een leuk doolhof. En ik En zie wie het eerste rondje kan lopen. Wat is trouwens Soulless mode? dat is steeds maar volgens mij dat als dat één keer dik is, dat speelt ze helemaal aardig doen. Nou ja, dat Oh wie. ja, daarom had maar Oh. 0,2 mensen die het als spelen, dat helle. Maar dat wie. Ik had niet verwacht dat je dit zou lukken. Oh! Ja, maar CI USB zeg. Oké, Sven. Ik heb geluk eigenlijk dat Marije en Lars gezellig maar en geen nek nog op het lijst. Dat vind ik wel leuk, ja. Had ik het echt alleen nog hier moeten spelen, dan nee. Ja, Dan dan Nou, wie ik dus niet denk ik heel gehaald. bang. Dan Dan ben ben ik ik, heel bang. dan ben ik aardig. Nou, schrikcounter voor mij is denk ik 10. Schrikcounter van mij stinkt 3 keer. Ja, ik denk als het zonder virus, dat is het echt gewoon heel 20. vaak gebeurd is. Ik denk het echt, ja. Dat wist 20. Maar Ja. echt omdat dat Lars de hele tijd voorgaat. Sven, Ja, Rieke, geen probleem. laten we in Oh. de video weten hoe vaak we schrokken. Sven, die mag deze video eigenlijk wel editen, jongens. Ik vind van wel. Ja. Ja, Ja, vind ik sure. wel. Dat moet wel. Sven Ja. mag Ma- dit doen. Vooral een schrikcounter toevoegen. Schrikcounter van mij. Dus in het begin mij helemaal saai. Dan op een gegeven moment in een dolf maar een famke. Maar die ballerina. Oh, dat is vreselijk. Oh. Ja, het is ook leuk om via de stream Hieke te zien schrikken. Tje, maar, jongens, Sven had ik nog een normaal leven leiden naast Omroep Friesland, hè, jongens. Hij mat ik vrij, hè. Ik heb koers. Maar hier een extra video edit ik heel wel. Hier een extra. Hij was nooit, jongens. Hij Ja. gaat in de vakantie. Gaat hij maar eens Roblox spelen. Ja, maar het Dat is toch leuk? vakantie is oer, Sven. De vakantie ben oer. En bij jou had ik al een squallen geweest. Ik moest een jeep maken van karton, ja? Een jeep van karton. Dit is toch geen We hebben werk? allemaal Dit is zooi toch gedaan. even- Oh, hij ziet het niet als werk. Wat leuk. Gewoon leuk. Gewoon leuk. Voor mij heeft er ooit heel veel mensen vermoord. Volgens mij kreeg Sven ik pas de jaren de vrees van, hey, was maar wel. Toen wil ik helemaal Vast. dus. Ik zit vast. Ehm, Op.
En dan zit Maar ze aan de hij zit achterkant. Nee, sure. Nee, inderdaad, maar steven naar rug. Zit maar achter de Jongens, zullen we volgende week een Habbo Hotel dan? Ja, volgende week een Habbo Hotel. Nog wel echt zo naast C-bank staan. Denk, oh, Jongens, of Sunny Day. wat is zo'n idee? Dat is ik Habbo Hotel, maar dan Oh, Waffle Tox Yield. Hotel. toch zo. Ik heb heel veel wat dus, maar... We kunnen Movie Star Planet van, we kunnen Xation. Ik ga lekker Mario Karten. Ja, maar Geen keertje Movie Star Planet van. Ga ik echt lang daarmee showen. Is je Movie Star Planet? Oh, Gerben, die voelt het net leuk volgens mij. nee, maar Vooral, Habbo Hotel is net heel vol het waan of zo. Nee. Hetzelfde Ouwe, bij Movie Star Planet is net Zoals heel... je Ja, weet, maar we shit, gaan dan famkes dan fixen. komt er wel niet omlaag. Wat zei de stiekem? We gaan famkes fixen in Habbo. Maar doe best een fan kijken. Ja, maar ik als jongen verklaard en ik famkes fixen. Oh, poeh. Ja, Habbo-liefdesje! Sven al direct Habbo-liefdesje! Ja, dan ik als fan kan ik Hey, wat doe ik? jongens fixen. Oh, ik is Ja, nee, maar nee, dat is nee. makkelijk. samen met Lars Habbo Hotel. Ja. Dit is wel echt, je had iemand steeds maar Sa dicht bij die shit, dan is het wel zo van, hoi! Wacht even, wat is dat, kleed? Ja, ook. Nee. Dit is net goed. Wow! Wacht even, hoe zou het Sven doe best? Sven, Dat is de bomma. Sven, oh. Sven doe... Ja, De best. De best. De best. maar waarom mij doe en best net dan? Weet ik net. Met mijn E dan? Ik heb geen idee. Soort Maar jongens, zullen wij machinaal even de livestream afsluiten? Do. Yes. Ja, is helemaal goed. Zullen wij dat doen? Wie gaat het eind zeg je steeds en dan hoef ik het net te doen. Wat is het eind, Ja. zeg je? Wist je Ja. net wat het eindzegje is? Nou, net zo snel. Wat zei je vaak na een einde van een video? Van een livestream zelfs nog. Wat thanks. Leuk dat iedereen had shown. En Het is heel gezellig. het weer heel gezellig. En we hopen Ja. dat ze er de volgende keer weer binnen. We hopen het. We hopen het. We kennen natuurlijk net verwacht je. Nee, daarom. We kunnen het net verwacht zien. Maar wat zei je nog meer aan het einde van de video? Jouw een like, jongens. Doe. die En like- abonneer. En abonneer, jongens. Dan zie ik je hem Man. de volgende keer. Wat zeggen we dan? Doei doei. Doei doei.